Genade, barmhartigheid en vrede zijn van God de Vader Almachtige, door Jezus Christus en Heer, in de gemeenschap des Heiligen Geestes. Amen. We zingen van Psalm 84 het eerste vers. Hoe liefelijk, hoe vol heilgenot, o Heere. Schriftlezing is uit de profetieën van Jeremia. En daarvan nader het 45ste hoofdstuk. Daar zeggen Jeremia 45. Doch vooraf luisteren we met eerbied naar de voorlezing van de heilige wet des Heeren. Toen sprak God al deze woorden zeggende: Ik ben de Heere uw God, die uit Egypteland, uit het diensthuis uitgeleid hebt. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Gij zult u geen gesneden beelden, nog enige gelijkenis maken van hetgeen boven in den hemel is, nog van hetgeen onder op de aarde is, nog van hetgeen in de wateren onder de aarde is. Gij zult u voor die niet buigen, nog hen dienen, want ik, de Heere uw God, ben een ijverig God, die de misdaden der vaderen bezoekt aan de kinderen, aan het derde en aan het vierde is dergenen die mij haten. En doe barmhartigheid aan duizenden dergenen die mij lief hebben en mijn geboden onderhouden. Gij zult de naam des Heeren uw Gods niet ijdelijk gebruiken, want de Heere zal niet onschuldig houden die zijn naam ijdelijk gebruikt. Gedenk den Sabbatdag dat gij dien heiligt. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen, maar de 7e dag is de Sabbat des Heeren uw God. Dan zult gij geen werk doen, gij, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw beest, nog uw vreemdeling die in uw poorten is.
Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en alle wat daarin is. En hij rustte ten 7e dagen. Daarom zegende de Heere den Sabbatdag en heiligde denzelfde. Eert uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat u de Heere uw God heeft. Gij zult er niet doodslaan, gij zult er niet echtbreken, gij zult niet stelen, gij zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. Gij zult niet begeren uw naaste huis, gij zult er niet begeren uw naaste vrouw, nog zijn dienstknecht, nog zijn dienstmaagd, nog zijn os, nog zijn ezel, nog iets dat uw naaste is. Het woord dat de profeet Jeremia gesproken heeft tot Barus, den zoon van Jereja, als hij die woorden uit den mond van Jeremia in een boek schreef, in het 4e jaar van Joachim den zoon van Josia, den koning van Juda, zeggende, alzo zegt de Heere, de God Israëls, van u, o Barus. Gij zegt, ween u mij, want de Heere heeft droefenis tot mijn smart gedaan. Ik ben moeder van mijn zuster en vind geen rust. Zo zult gij tot hem zeggen, zo zegt de Heere, zie, dat ik gebouwd heb, breek ik af, en dat ik geplant heb, ruk ik uit, zelfs dit ganse land. En zult gij uw grote dingen zoeken, zoek ze niet, want zie, ik breng een kwaad over al het vlees, spreekt de Heere. Maar ik zal uw ziel tot een buit geven, in alle plaatsen waar gij zult heen trekken. We wilden vanmorgen gaan luisteren naar het woord dat de Heer spreekt tot Barus. En dan wilden we met elkaar denken over een woord voor een kleinmoedige. En we zien in de eerste plaats een woord van trots. Immers, de Heere die weet ervan. Deze Barus die zegt dat hij moede is van zijn zuster. En nu komt de Heere en die vertelt dat hij het weet. En dat is een woord van trots. In de tweede plaats een woord van onderwijs. Waar de Heere tot hem zegt, wat ik gebouwd heb, dat breek ik af. En wat ik geplant heb, dat ruk ik uit. Zelfs dit ganse land. En in de derde plaats een woord van vermaan. Zoekt ze niet. Grote dingen zoekt ze niet. En in de vierde plaats een woord van bemoediging. Ge zult uw ziel tot een buit hebben. We vragen de Heer om te zegenen en delen u mede dat opgenomen is. Kleine kind van het gezin van Perdi van de Dijk. En dat ook opgenomen is de weduwe Raukema uit Nepo. Vragen de Heer om te zegenen. Heere, gij zijt die God die in de hemel woont. En wij zijn mensenkinderen, wij wonen op de aarde. Gij zijt hoog en verheven. Gij doet duizend wonderen. En gij zijt God. Ja, gij alleen. En gij zijt die God die omringd zijt van heilige engelen. Die dag en nacht
toeroepen, heilig. Heilig, heilig is de Heere der Heerscharen. Dank de ganse aarde is vol van zijn heerlijkheid. En wij zijn niet de mensenkinderen, uw woord zegt, dat gij de eilanden daarheen werpt als dunstof. We worden geacht minder dan een druppel aan de emmer en een stokken aan de weegschaal. Onze jaren gaan daarheen al den gedachten, al den handbreed is ons leven gesteld. Gezegd het 70 zijn we sterk op zeer sterk toch bejagen. En het uitnemenste van die is moeite en verdriet. Heere, wil gij als die oneindige u eens inlaten met eindige schepselen. En gij die verhevene majesteit, wil gij vanmorgen eens bevestigen dat gelaat nederziet op diegenen die nederig knielen. Ge kent ons tezamen de gang naar uw huis was u niet onbekend, Heere. Zelfs het nachtelijke uur dat voorbij gekropen is, waarin de ene klokketik na de andere klokketik beluisterd is. Was u niet onbekend, Heere, dat het bedstede doornat werd met tranen. Was u niet onbekend de zaak, Heere, de tranen die wegvlogen uit rood gekrepen ogen. Was u niet onbekend dat verzuchten voor uw heilig aangezicht, die waarom die daarop klommen uit een gebroken hart en een verslagene geest. Heere, een ware zegt, gij hebt moeite tot mijn verdriet toegedaan. En zo kan het zijn in het leven van uw erfdeel, ook hier in uw bedehuis, samen opgetogen, samen neergezet onder de prediking van uw woord. En zo menigmaal hebt ge uw gunst betoond tussen de 4 landen van dit uw bedehuis. Zo menigmaal hebt ge de scepter der vertroosting willen toereiken. En er waren ogenblikken waarin uw kind gezongen heeft. Uw branden mijn genegenheid, om zeren vol of in te treden ziel bezwijkt. Van sterk verlangen mijn hart roept uit, tot God die leeft en die aan mijn ziel het leven geeft. En hoe lief heeft aan uw kind uw woning, de tent, de plaats waar gij u bereid hebt, uw hemelwoning. Wil gij dan zo zelf in het midden wonen, ook vanmorgen, onder de prediking van uw woord en getuigenis, dat de bazuin des woords geen onheldere klank mag voortbrengen, en dat deze vertroost en anderen bemoedigt, en ieder naar mate en omstandigheden mag ontvangen wat ze nodig hebben. En Heer, dan geeft ge de troosteloze een woord van troost op zijn pad. En al geeft ge een wenende dat de tranen gedroogd worden op hun tijd. Eer gij zegt het dat gij het weet, waar ze wonen, al wonen ze in holen en spelonken. En al leven ze in diepe duisternissen en een duistere nacht. Het is u niet onbekend, o verhevene majesteit. Wil gij dan denken aan dat barig volk, dat daar verborgen ter neer zit, en dan u weet hoe het moet, en dan komt ge met een woord, de wat tegen vlees en bloed in, en ge getuigt wat ik gebouwd heb, breek ik af. En wat ik geplant heb, dat ruk ik uit, ja zelfs het ganse land. En dat is nu precies tegen de mens in, Heere. Dat is huiselijk tegen zijn berekeningen. Dat is ook kindelijk tegen alle verwachtingen. En dat ook in het gemeenselijke leven tegen elke verwachtingen wat ik gebouwd heb. Dat breek ik af en wat ik geplant heb en dat ruk ik uit. En het valt niet mee, Heere, als de mens in die weg verkeert, waarin gij betuigt als opbreekt. Wie zal dan bouwen? En als gij voortgaat om een mens af te breken tot de fundamenten toe, wie zal dan in staat zijn om ook nog ene steen vol te bouwen?
Heere, gij zijt God. Uw raad zal bestaan, ge zult al uw welvaarten doen. Hebt ge in het verleden gezegd. En hebt ge ook in het heden betoond dat ge diezelfde God zijt. Mijn gedachten zijn niet uw lieve gedachten. En mijn wegen zijn niet uw wegen. Zegt de hoge en de verhevene die in het oneindige woont. Wil gij ons dan samen gedenken onder dit uw woord en geest. Dat het onze leerschool mogen zijn op weg naar de eindeloze eeuwigheid. Eenmaal zal onze ziel van onze hand geëist worden. Eenmaal zal gevraagd worden. Van waar komt gij en waar zult gij heen zetten? En gelukzalig dan dat volk, dat als een barig leerde wenen, dat moe was, van zijn zuchten hier op de zwerftocht beneden. Gelukzalig dan dat volk, dat geen heilstem deed horen, dat aan eeuwig zijn mag zijn. Dat zal een barig nooit meer zuchten, en dat zal een barig nooit meer in de verdrukking leven, maar dat zal barig een ziel tot een tijd hebben. Heere, als dat uw kind vanmorgen is ongeloven, dat onder oordelen en onder de geruchten van oordelen, dat zijn ziel eenmaal zullen uitdragen, gelouterd door vuur en gelouterd door het water. Heere, de weg waarmede met uw kerk gaat, als u altijd weet. Het gaat door de diepe wateren heen, de voetstappen worden bekend. En Heere, als uw kerk zich in het water bevindt, en als ze dreigen om te komen af, dan komen er menigmaal van die verzuchtingen boven. Zal ze het God weten, maar dan betoont gij het, Heere, dat gij er wil van hebt, dat ge mede geluisterd hebt aan de poorten van hun harten. Dan zullen we tot dat ware volk moeten behoren, Heere. Dan zullen we levend gemaakt moeten worden door de heilige geest. Want als we dat niet kennen, gaat dit woord ook vanmorgen over onze zielen heen. Wil gij dan vanmorgen nog eens een pijn uit uw koker nemen, stikken op uw boog en wil vertreffen in het harte van des konings vijanden. Geven ons dan samen, hoge koning, van uw duur verkochte kerk. En als er dan vanmorgen hier in uw huis ter neder zitten, die zullen kunnen weggaan, niet een weg van begeeting, maar een weg waarin gij gedurig klein, maar is er gedurig onbekeerd was. Zult gij dan ooit zien, dat woord eens bevestigen, niet wat ik wou, maar wat gij was. Wat ik opbouw, dat groeit omhoog. Maar wat gij bouwt, dat breekt vanaf. En wat gij geplant hebt, dat vlucht vanaf. Laat dat voor een troost wezen, Heere. O u Sion, dat gij geplant hebt. Open het in deze gemeente. Dat gij gebouwd hebt. Dat uw hand niet teruggetrokken hebt. Maar als we dan gebouwd hebt, komt er een tijd dat ge afbreekt. En als ge dan geplant hebt, komt er een tijd dat ge uitdrukt. En dat is tot eer en wasdom, opdat het mensen niet aan een mens, maar aan u verbonden zouden worden. Even ons samen al naar de grote dierlijke natie. Even ons Heere, dat kleine kind af. Met een ziekenhuis. Zal men die onder woorden brengen al, hoewel er in het hart soms van een kind meer omgaat dan dat een mens vermoedt. En dan kan het hart van een vader en een moeder als grote kinderen zijn, is zo'n grote smart. Maar als een klein kind is de smart niet meer. Heere, denk dan aan die vader en die moeder, ja, denk aan heel het gezin en aan alle die zullen zijn die wat zijn. Wij vragen ze op. Aan de rommel en zin van de liever barmhartigheden die zeker zijn. Heere, ze denken ook aan die bestuurders. Overeen, wat de uitkomst is, weet u alleen. Als de ooit weer uitkomt, weet u ook alleen. Ach, Heer, ook in dat opzicht zelf, ik breek het af. Ja, zelfs het hand
God. Wil u ze dan in de eenzame dagen op in het ziekenhuis. Ga bij hem goed eten. En tegen de prediking des woords. Waar het woord gelezen wordt. En naar bij hem goed zijn. Geef met alle kranten, alle zieken. Waar ze deze vinden. En in het ziekenhuis bij hem meevolk. Gij zijt verpleegd. Maar hier het dat. De grootheid ieder van harte. Wil ook hem bedanken. Die vanmorgen de uw woord mag spreken. U weet onder welke gedachten geven hem. Neem alles wat schadelijk of hinderlijk is weg. En geef hem met de gemeente een goede uren tot de verheerlijking. U weet maar. Amen. We zingen maar ook ander van Psalm 119, 71 en 72. Ik ben wel klein. We willen dus vanmorgen gaan luisteren naar een woord dat ons spreekt tot een moedeloze ziel. En ik geloof dat zulks niet een onbekende zaak is. Als ik luister aan de poort van het hart van koning David, dan hoor ik hem in de grootste moedeloosheid snikken, o mijn ziel. Wat buigt u neder, waartoe heeft in mij ontrust, maar nu vanmorgen een kleinmoedige ziel die er niet meer tegen op kan. Buig, en dat erglieden, als eindbare God over een ziel worden uitgespoeld, en het wil niet meer. Je ziet geen uitzicht meer. En de hemel die is van koper. En de aarde die is van ijs. En dan grijpen we dat levensboek van Baruch. Je hebt mensen die hebben een heel groot levensboek.
Dan bladert je van de ene bladzijde naar de andere bladzijde en ze hebben voorspoed en ze hebben nooit geen tegenspoed. En ze kennen geen tranenbrood en ze zijn bekeerd van de ene dag tot aan de andere dag toe. En ze gaan straks met gejuich ten hemel. En nou die Baruch die heeft zo'n groot levensboek niet. Dat kun je op een nagelstrafje schrijven. O God, wees mij den arme zondaar genaamd. Dat is waar. Staat maar op één bladzijde. En dan staat er niet zulke verhevene taal in. Een stoere taal van gewoon. Er staat geen blijdschap in. Het staat alleen maar in. Gij hebt droefenis tot mijn smart toegedaan. Het is een levensboek wat geschreven is met tranen. Je zou ook kunnen zeggen, mijn straffing is er alle morgen. En dan zouden we God tekort doen, geliefden, als we alleen het daarbij lieten. Want er mag dan een bladzijde wezen in het leven van Gods kerk met tranen. Maar daar staat bovenal, staat er een God met zijn eeuwige vertroosting. En alleen zegt de naam alleen maar. Baruch. En Baruch betekent, je bent een gekende God. Dat is een wonder. Die Baruch die daar ergens in de spelonken woont en die daar zijn strijd sticht. Moedeloos opneemt wat Jeremia hem dicteert. En die elk woord met tranen uit laat vloeien in zijn pen Gods kent. En dat is een wonder. Mijn toorder, dan geeft het niet wie of wie bent hoor. En dan geeft het ook niet waar je woont. En dan geeft het niet wat voor kruis of je hebt of wat voor moeite of je meedraagt. Maar als je mag weten dat in de stilte der eeuwigheid God het dan opgenomen heeft en gedompeld heeft in het goudvat een verkiezende liefde en getuigd heeft. Ik heb u gekend van de grondlegging der wereld af. Wat hindert het dan, vrienden? Al gaat aan je pad door de zee. Wat geeft het als er een God is die aan het denkt? En als er een God die verwogen is over de smart van mijn leven. Baruch, de gekende God. Met eerbied gezegd. God draagt hem in de rommelende ingewanden van de barmhartigheden. God heeft het getuigd. Is niet Baruch mijn dierbare zoon? Is hij me niet een troetelkind? Want sinds ik tegen hem gesproken heb, denk ik nog ernstiglijk aan hem. Baruch is er niet meer. Gelukkig, als Baruch begraven wordt. Weet je wat ik dacht? Wat zal dat een wonder geweest zijn toen God zijn zielen tot een buit liet uitdragen. Baruch op zijn sterfbed. En zijn laatste snik is nog. Gij hebt droefenis, o God, tot mijn zuchten toegedaan. Ik ben moe van mijn zuchten. En dan gaat de laatste snik eruit. Daar gaat Baruch, lieden. Gij zijt verliefd. God heeft jou gedaan. Dan is het zuchten van Baruch niet te vergeten. Baruch is er niet meer. Het nageslacht woont nog wel. Misschien zit er zulk een Baruch mens in de kerk. Misschien zegt het hem wel eens na. Gij hebt droefenis tot mijn smart toegevoegd. Misschien ben je zo vanmorgen wel van huis gekomen. Elke stap een zucht.
En elke keer als u de ogen naar de hemel opgeheven hebt, een traan die rolt over uw jas heen. Misschien heb u vannacht niet geslapen. Misschien heb u vannacht in het duistere uw klachten de hemel bekend gemaakt. Weet je wat een wonder is? U dacht dat er niet één was die het gezien had. En u dacht dat er niet één het gehoord had. Mag ik u zeggen, de Heer die stond aan de hoek van de kamer. En die stond te luisteren wat u uitgezucht hebt. Baruch, heb je het gehoord, man? Toen je daar zo lag te schreeuwen in de spelonk. Toen heeft de Heer gezegd, gij zegt wel. De Heer die heeft droevenis tot mijn smart toegedaan, maar de Heer die weet het. De Heer weet van tranenbrood. De Heer weet van smart. En dan wordt die Baruch, die wordt getroost, heel anders dan dat u en ik denken. Wij denken altijd dat God bouwt. Wij denken wel eens dat alles blijft zoals het is. God zegt deze woord, nee. Ik heb wel gebouwd. En ik heb steen na steen aangedragen. Maar toen kwam er een tijd en toen ging ik breken. En dat is Gods werk. En dat is nou ook geestelijk Gods werk. God die begint fundamenten te leggen in de ziel. God begint stenen der vertroosting in te leggen. Stenen van bemoediging. God begint het stijgerwerk tot aan het dak toe op te heffen. En dan in ene keer zegt God. En die kroon die moet omgekeerd. Omgekeerd. En dan breekt God en dan spaart God geen vlees. Dan spaart God geen vroom vlees. Dan spaart God geen bekeerd vlees. En dan spaart God zelf geen gemeentevlees. God breekt af tot de laatste steen toe. Zodat het in een puinhoop overblijft. En grote dingen stilbaren. Nou moet je maar nooit meer naar grote dingen zoeken. Zoek die nou nooit meer. Hoe die nou bij de nederige baren. Want God wederstaat de hoogwaardige. En de nederige die heeft hij genaamd. Wie was dat die baren? Ja, wie was dat? Wie was dat ook alweer er in de kerk, die man die daar zo zat te schreeuwen? Wie was dat? Wie was dat die moeder? Die daar ergens op het verborgen zolderkamertje de tranen naar God opgeheven heeft. Wie was ook alweer? Geef dat nog. Wie was Baruch? Een mens van gelijke bewegingen als u en ik. Hij had een betrekking bij Jeremia. Hij was geheimschrijver. We zouden zeggen een particuliere secretaris. Jeremia sprak. Hij luisterde aan de hemelpoorten. God sprak in zijn hart. Merk op mijn ziel wat antwoord God u geeft. En wat dan in het hart van Jeremia komt. Door goddelijke inspiratie neemt Baruch de pen op. En die laat al die woorden Gods oordelen, gerechtigheden. Die laat hij voortvloeien op zijn gele perkament. En waar zitten ze? In een schoon paleis. In een groot gewelfd kerkgebouw. Weet je waar ze zitten? In een spelonk. Zomaar onder de aarde. Dat is het volk van God. Een spelonkvolk. Een kruipend volk dat de dagelijks niet is. Dat was God. Bang voor de vijanden van binnen. En bang voor de vijanden van buiten. Want stel het voor. Als ze daarachter komen dat die twee, als ze die daar vinden. Jeremia, als God je daar vindt, man. En de vijanden die vinden je daar is afgelopen mee. En geen Baruch.
Als de vijand erachter komt van ze grijpen naar je hoofd. Stel u dat even voor, gelieden. 2 moedeloze, wenende zuchters. Kunt u zich dat vandaag en de dag nog indenken? 2 mensen die het niet meer weten. 2 mensen met de liefde tot God en tot zijn volk. En daar zitten ze opeengedrongen. Er valt een klein beetje licht, valt er door een luchtkoker, valt er op het perkament. En Jeremia die dicteert. Zo zegt God. En dan moet die Baruch, die moet opschrijven. Alle oordelen, donderslagen, bliksemslagen, God oordeelt. Hij moet opschrijven dat God zijn volk verwerkt. Hij moet opschrijven dat God de banden breekt. Hij moet opschrijven dat er van de kerk niet van al overblijft. Kunt je indenken wat dat is voor zo'n kleinmoedig mens? Mijn toehoorder, ik kan me dat zo levendig indenken. Als ik me nou eens door ga voelen wat voor een kleinmoedig mens op die baren geweest is. Een man die beent voor het ritselen van een blad. En een man die op zijn benen niet kan staan vanwege de ongerechtigheden van het volk. En dan moet hij opschrijven, God heeft zijn volk verworpen. Op een bepaald ogenblik zegt Jeremia, nou is het genoeg, Baruch. Moet maar nog 1 keer voorlezen. Dan rolt u de perkament open en dan leest u het er nog 1 keer voor. Hij zegt, en dan moet je je perkamentje in elkaar rollen. En dan moet je naar het tempelplein toe gaan. Wat is? Baruch. Dan moet je naar de kerk gaan, naar het volk dat daar samen vergaderd is. En dan moet die perkament voor. Moet ik, kleinmoeder, moet ik voor dat hoge bekeerde volk, moet ik daarvoor deze woorden voorlezen? Ja, Baruch. Baruch die gaat, die ziet hem gaan. Mijn toehoorder, ik kan me zo indenken, die man die heeft het zo moeilijk. He. Daar gaat hij naar de tempelplein en dan komt het volk. En dan zien ze hem over het hoofd heen en ze luisteren niet naar hem. Ik kon het me zo levendig indenken, niet op een bepaald ogenblik moet hij tegen dat volk zeggen, mensen luister nou eens even, wees nou eens stil. En dan heb je niet het woord van een redenaar. En dan heb je niet een woord van een man met gezag, maar dan kom je daar aangeliepen als een kleine jongen die niet in kan gaan en die naar huis kan gaan, die het nou nooit goed gedaan heeft. En dan moet je tegen die mensen zeggen, mensen luister nou eens zijn boodschappen voor. En als dat stil is, dan begint hij met dat woord voor te lezen van de ondergang van het volk en de oordelen van het volk. En zijn hart beeft en zijn hart schopt op en neer. Hoe zal dat woord ontvangen worden? En weet je hoe het woord ontvangen wordt? Het legt op lachen. En weet je wat ik toen dacht vanmorgen? Ik wou dat God nog eens beslag leidt door het woord. Ik wou dat God nog eens de greep nam op de mensen in de kerk en de mensen in de huisgezinnen. Ik wou dat de mensen nog eens luisterden naar een eenvoudige Baruch. Mensen, hoor toch, het is toch zo erg. God staat gereed aan de ingang van de wereld. En God staat gereed om je huisgezinnen tot aan de laatste steen toe af te breken. Hoor toch mensen, God komt, hij komt op de aarde te richten. Ik wou dat het van de daken af kon prediken. God komt. Jonge mensen, God komt met zijn oordeel, God komt met zijn gerechtigheid. Hou toch niet vast, geliefden, aan banden wat geen banden zijn. En hou toch niet vast aan een rietstaf die de hand doorboort. Toehoorders, het is zo eeuwigheid. En het legt niet klaar. En dan zegt er een tegen een Baruch, van wie is dat woord? Ja, dat is het woord van die en die. Nee, dat is niet het woord van een dominee. Ook niet van dominee Jeremia. Van wie is dat woord, Baruch? Dat is het woord van God. Mag toch wel eens zeggen, al die jaren dat ik hier het woord spreek, dacht ik toch bij ogenblikken dat het woord van God was. Niet het woord van mij.
Al was zijn zwakheid, was Gods woord, was Gods woord, wat barig predikt en naar het woord van God, dat zonder luister, geliefd. O wie wil niet, maar naar het woord van God moet u luisteren. Ze zeggen tegen hem, luisteren, dat woord dat zou eigenlijk bekend moeten worden bij de koning. Zou je het nog eens willen lezen? Nog eens spreken. Na veel gepraat, geliefde, geeft Baruch toe. En dan gaat Baruch, die gaat spreken tegen koningen. Ik moet eerlijk wel vertellen, ik spreek het liefst tegen eenvoudige mensen. Ik ken niet graag mensen die van universiteiten of van, ik weet niet wat voor scholen afkomen. Dat is niet omdat ik het veracht hoor. Maar ik zit maar graag onder het eenvoudige volk heen. Dan kan je dat indenken, dan komt die eenvoudige barige man niet bestudeerd, maar wel van God geleerd. En hij zegt, nou maar dan moet ik nog tegen koningen preken. Dan moet je tegen het koninklijke huis zeggen wat je tegen ons ook gezegd hebt. Weet je wat ten eerste, dan stoppen de woorden hem in zijn keel. Dan zegt hij, het wil niet. Heb je wel eens, dan vliegen de woorden tegen de muren op. Dan wil het niet meer in het hart en dan wil het niet meer in de kerk door. En dan wil het nergens meer in. En weet je wat het dan, en dan komt het. Dan zeggen ze, die man is doodschuldig. Baruch, van wie het woord ook is. Het geeft niet zo wat het woord van God. Maar jij bent de doodschuldig, jij bent. En dan grijpen ze de hand met hem uit en hij vlucht. En hij vlucht door heggen en zeggen en hij vlucht over muren heen en hij vlucht door de dalen heen. En tenslotte is hij zo ontkomen geliefd. En dan vlucht hij naar de spelong terug. En dan komt hij moe aan en moedeloos. En ik kan geen woord zeggen. En daar staat Jeremia, die staat op hem te wachten. En Jeremia die wijs is, Jeremia vraagt niet. Hij laat hem alleen maar uitsnikken. Weet je wat ik geloof, geliefd? Ik wou dat ik bij ogenblik niet alleen uitkomt. Baruch snikt. En Baruch meent. En op laatst is hij uitgesnikt. En dan zegt Jeremia tegen hem en zegt, nou eens wat er aan de hand is. Weet je wat hij dan doet? Hij zegt, God heb het gedaan. Gij. En dat klinkt als een bitter verwijt. Gij. Gij hebt droevenis tot mijn smart toe gedaan, Heere. Ik ben moe van mijn zuchten en ik vind geen ontferming. En dan welt het op als een golfstroom uit mijn ziel. Waarom, o God, waarom nou zo? Zoals u het gezegd hebt, ik heb uw woord gepredikt. En ze liepen als een stroom tegen me op. En ze hebben me geslagen en veracht. En ik ben ontkomen, lieve Heer. Ik heb droefenis tot mijn smart toegevoegd gekregen. Dat is geen onbekende weg, dacht ik even. Gods volk is een zuchtend volk. Gods volk is een klagend volk. Ik moet u eerlijk zeggen, ik hou niet van dat halleluja christendom van vandaag. Ik hou niet van die mensen die de vlag altijd in de top hebben. En mensen die altijd een bekering in de zak hebben. Kom van de week, kom ik ergens en dan. Ja, dominee, ik kan praten, weet je, maar ik heb het. En dan zeg ik, luister nou, hoe ben je daar nou aangekomen? Moet je dat ook nog zeggen, dominee, hoe je er aangekomen bent? Er zijn heel wat mensen die hebben het en die hebben het nog nooit gemist. Gods volk mist. Weet je wat Gods volk is? Een volk van de binnenkamer, een volk van de spelonk, een onderaardse kruiper, een worm en geen man op de aarde nederliggen, met het stof over de gezicht heen, een volk dat er ogen niet op durft te hebben, een volk zonder naam, een volk geen oog hebben en geen oog hebben, een volk midden in het verdriet, een zachtend volk. Een klagend volk, en dan hoor ik het vanmorgen alweer in de kerk. Dominee, is dat nou de boodschap die je hebt vanmorgen? Zuchten en klagen. Ja, zullen ze die boodschap hebben. Weet je waarom? Weet je wat ik gelezen heb boven die spelonk waar Baruch in zat? Ik heb in mijn gedachten bij de ingang gestaan en ik zag dat het er zo donker in was.
En ik heb aan ingang gestaan en ik heb die baren horen schreeuwen. En ik had medelijden met hem. En toen was het alsof er een goudglans over die put heen kwam. En toen stond er boven: zalig zijn de armen van geest. En zalig zijn ze die treuren, want ze zullen getroost worden. Weet je wat ik toen geroepen heb? Toen heb ik in die duisternis van die kuil waar dat Baros volk is gezeten is, heb ik ingeroepen: hou maar moed op Baros. Hou maar moed, God terug is zwaar, hou maar moed hoor, want hij is getrouw, de bron van alle goed. Daar, één keer gaat de spring op. En één keer haalt Godse volk uit de duisternis. En dan komen al die baresklagers, die komen allemaal thuis. Bares, schreeuw maar zo. Ik denk aan David, die kende ook al heet. Het droeven is tot mijn smart toegevoegd. Moe van mijn zucht. Elia heb ik ook gehoord, die lag onder de jeneverstruik en die schreeuwde zo. Die ging van hoogte naar diepte toe en beborgen middelaar zijn. Als het dan vanmorgen is, die de borgen sliezen, die daar onder de aarde gekropen is. En als het dan zijn besmeurd aangezicht die met het bloed doordropen, met de doornenkroon op zijn hoofd. En als ik dan eens luister aan het poort van het hart van die beminnelijke borg. En ik hoor hem zeggen, gij hebt droevenis tot mijn smarten toegevoegd. Eli, Eli, waarom verlaat ge mij? En mijn toehoorder is een dienstknecht aan mij beter dan zijn heren. En is dat volk dat hij gekocht heeft, is het dan beter dan de koning die het met bloed gekocht heeft, geliefden. Nee, als dan de borg uitgeroepen heeft, ik ben moe van mijn zuchten, ik zucht. Waar het volk en afdringt niet, zou van de kerk, geliefden, de borg niet moeten navolgen. Ook in die weg, nu, alleen de zuchten en moe, alleen ze moet klagen. Mag ik het te zeggen, geliefden, bij ogenblikken wil ik er niks van af hebben. Bij ogenblikken ben ik het eens. Met al die verzuchtingen en met al die klachten. Weet je wat wel eens gezegd heb? Mag wel eens, mag wel. Bij al de verzuchtingen bond het me altijd weer aan u. Ja. Bij al de ellende komt deze de liefde niet uitblussen, eerlijk niet. Maar dan komt er een tijd in het leven en dan gaat God wat anders zeggen. Wat ik gebouwd heb, dat breek ik af. En wat gepland heb, dat ruk ik af. Ook het godsland. En daarom schreef die basis zo. Weet je wie het gedaan had? Baruch zegt niet, dat heeft dat volk bij dat tempelplein gedaan. En Baruch zegt niet, dat is dat edele volk dat van het koninklijke paleis afgekomen is. Dat hebben, dat heb u niet gedaan, ik niet gedaan, gij. Gij hebt droeven tot mijn smacht toegevoegd. Laat ik u dit zeggen, ik zoek van nature geen droevenis en ik zoek geen smacht. Ik ben een volk, ik ben een mens van blijdschap. Laten we maar eerlijk wezen, jongens. Ik hou niet van droefenis en ik hou niet van smart. En ik hou niet van tranen ook en ik hou niet van zuchten ook. Weet je wanneer een mens begint te zuchten, geliefden? Als God een pijl neemt van zijn boog en die stiet die zo in je hart, dan ga je zeggen. Het eerste wat je doet. Gij hebt droefenis tot mijn smart toegevoegd. Dat doet God. Weet je wat God in de voortgaande weg doet? Ik heb het al gezegd, ik hou niet van de bekeerde volk. Ik struikel over, ik ben er misselijk van al dat bekeerde volk van vandaag. En of ze nou de naam zus hebben of zo hebben, ik hou wel van dat volk waar God gezegd heeft. Hij heb het gedaan. Hij heeft mijn ziel verwond over mij. Hij heeft mij in de speling gebracht over mij.
Hij heeft mij geslagen, hij heeft mij ontdekt, hij heeft mij gezegd, hij ontdekt. Gij hebt mij droefenis tot mijn smart toegedaan. En dat begrijp ik niet. Dat God daar de boel in München afbreekt. Daar kan ik me nog in denken. Misschien is nog een boodschapje voor de televisiekijkers. Hey. Dat God er een bom middenin gegooid heeft en dat heel de wereld van de week daar ontroerd gestaan is, kan ik me in denken. Heerlijk. Dat zou een waarschuwing moeten wezen, gelijkbare de roofvoorgelegenheid. Ik wil het vanmorgen nog doen, geliefden. En ik wil u de rol voorlezen, geliefden, die Jeremia gedicteerd heeft. En ik wil u de oordelen Gods aankondigen, geliefden, want het staat er niet best bij. Jaren geleden was de oude professor Wisser. En een oude professor Wisser die stond aan de poorten van een verbroken Europa. En toen hadden ze ook de Olympische Spelen. En toen heeft een oude man, die heeft de preekstoel opgeklommen. En toen heeft een oude man gaan zeggen van de Olympia naar Golgotha. Ik heb hem gemist vandaag. Men is tevreden met het goud. En men gaat 's nachts uit de gemeente ook nog van de week in de nacht nog uit bed geweest. Je te vergapen aan die rommel. De rol van Jeremia gedicteerd door Paris. Van de Olympia naar Golgotha. Loopt op zijn end, geliefden. Loopt met de wereld op zijn end, loopt met het mensdom op zijn end, loopt met alles op zijn end. En dan is er nog een volk, geliefden, dat eronder zit. Er is een volk dat u meekent. Er is een volk dat bezwaard is, niet omdat ze wat willen wezen, maar om God. En dat volk dat durft tegen de menigte niet meer in. Ik moet je eerlijk wat zeggen. Ik ben bij ogenblikken ben zo benauwd, dan durf ik niet meer. Dan zie ik er tegenop om naar die preekstoel te gaan. Dan ben ik benauwd om een woord. Dan is dat toch stokken de woorden in mijn keel. Ik zeg, lieve God, moet nou wezen. Moet nou weer zeggen, dwars tegen de mening van het volk in dat God komt met zijn oordeel. Ik ben moe van zucht. Ik heb toch die baren, die heeft toch een beetje bekend, heeft hem een beetje kunnen bevrijden. Ik zeg wel eens, mijn hoofd doet er zeer van en mijn lichaam doet er zeer van. Ik ben moe van schreeuwen. Ik ben moe van zucht. Weet je waarom of die Jeremia en of die baren zo moe waren? Hij hield zoveel van dat volk. U moet het niet misverstaan, gelieden. Baren had geen enkele volk. Baren lag met alle liefde aan dat volk. En omdat hij dat volk zo lief had, zei hij, toen mijn volk gewoon af. En ze hebben hem bespot. Ik ben moe van. En toen kwam God. En wat nou mij zegt, liefde, dat geeft me niets, maar wat God zegt. In de eerste plaats, daar komt die Jeremia. En die legt de hand op de schouder van die baren. En die zegt, luister, baren, hoor ik. En daar heeft die baren, die heeft de schokkende schouders op en zijn schreeuwende ogen. Hij is zo moeilijk, baren. Ja. Mag ik wat vertellen, baren? God weet ervan. En dan is het alsof er een lichtglans in zijn ogen komt. En hij zegt, is dat waar, Jeremia? Ze zegt dat nog eens. Jeremia zegt het nog eens dat God het weet. Baren luisteren, God weet het ook. God heeft je horen zuchten. Gij barigsknecht en barigsvolk, hoor nou eens, de Heere die weet het hoor.
Je hoeft mij niks te vertellen en je hoeft niks tegen je buurman te zeggen. Eer dat te roepen, God heeft op je zolderkamertje gekeken hoor. De Heer die ziet je schreeuwen en de Heer die hoort je wenen. En de Heer die kent je klachten en de Heer die kent je moedeloosheden. Want de Heer die zag vanuit de hemel neder en hij luistert aan de poort van je hart. Onbarig, God weet het, dat is me genoeg. Toehoorder, dan weet de hele wereld het, maar God moet weten. Barig, God weet het. Mag je dat geloven, geliefde? Dat God het zegt. Nou gaat God troosten. Hoe gaat God nou troosten? Dan gaat God tegen Baruch zeggen door middel van Jeremia. Wat ik gebouwd heb, dat breek ik af. En wat ik gepland heb, dat ruk ik af. Ook het hele land. En dat is moeilijk. Denkt u dat dat naar de mening van Baruch is? Hij hield immers van dat volk. En dan dacht hij dat God dat volk zou bekeren. Hij dacht dat volk dat komt uit Babel terug. Hij dacht dat volk dat wordt hersteld in zijn eer. Hij dacht de Heere die gaat een muur rondom dat volk leggen en de Heere die bouwt dat volk af. En dan wordt het een natie te midden van alle andere naties. En dan zullen ze zeggen, kijk eens wat God gedaan heeft. En weet je wat nou de Heere tegen Jeremia zegt en Baruch, vergis je er niet in man. Want ik breek het af. Wat? Breek je het af, Heere? Ja, ik breek het af. En dan breek ik het niet allemaal. Ik breek het tot aan de vensters toe af en dan breek ik het af tot onder aan de muur toe en dan breek ik het tot aan de fundamenten toe af. En weet je wat er dan overblijft? Een rokende puinhoop meer. En wat ik gepland heb, dat ruk ik uit. Ik had van de week, ik dacht zo bij mijn eigen, je moet dat eens indenken. Je moet hier een tuinder hebben bijvoorbeeld en die heeft zijn bloemkoolplantjes er zo ingezet, netjes op een rij toe zo. Hè. En dan is hij tot achter hem toe en dan is hij nu van tussen alle plantjes er netjes ingezet en dan kijkt hij in één keer achterop. En hebben ze het er allemaal uitgerukt. En wat ik gepland heb, dat ruk ik uit tot laatste plantje toe. En dat geldt in geestelijk, geldt in ambtelijk, geldt in gemeentelijk leven toe. God heeft gebouwd, gepland bij Mozes. En Mozes die zag het rijk oprijzen en ze stonden voor de poorten van Canaan. En toen zegt de Heer tegen Mozes, spreek me er nou maar niet meer van. Nou is het afgelopen. Heere, laat me toch meetrekken toe, Heere, toe. Spreek mij van die zaak. Niet meer. Gebouwd heb, breek ik af. En wat gepland heb, ruk ik uit. Paulus, door God gepland, door God gebouwd, gerechtvaardigd, geheiligd met een leven zoals niemand anders, een dienstknecht in de wijngaard God. En dan komt in ene keer dat afbrekende werk, een doorn in het vlees. Een engel des Satans die je met vuisten slaat, wat gebouwd hebt, breek ik af. En wat gepland hebt, ruk ik uit. In ambtelijk leven, in gemeentelijk leven. Weet je wat me tot een troost is, geliefde? Niet wat ik gepland heb. Laat je dit vanmorgen maar heel eerlijk zeggen. Er zijn mensen die hebben heel wat zelf gepland. Die hebben de wortel van de verkiezing in hun eigen hart gepland. Die mensen die mogen geloven dat ze tot het volk van God behoren. Hebben ze er zelf in gezet. Ze hebben wel eens een troostwoordje gehad. Dat hebben ze er ook bij ingebouwd. En ze zijn bekeerd. En moeder was bekeerd. En vader was bekeerd. En de zusters waren bekeerd. En alles is bekeerd. En de kerk is bekeerd. En allemaal bekeerd. Hebben ze zelf gebouwd. En dat breekt God nooit meer af. Maar kijk hoe hoog dat zal opgegroeid zijn. Ze groeien net als het onkruid tot aan de hemelpoorten toe. Wat ik gebouwd heb, breekt God niet af.
Maar wat God gebouwd heeft, dat Preek, ja, laat dat nou tot een troost wezen voor Barend. Als je nou bekeerd bent, en je mag elke keer zeggen, ik mag het toch wel geloven dat ik erbij hoor, dan is er van God niks bij. En als je dagelijks nog meer bekeerd wordt, dan moet je maar geloven dat je eigen werk is. En als je nou nog nooit getwijfeld hebt, en als je nou nooit in je binnenkamertje gezeten hebt en zei, lieve God, zou nou mijn werk wel goed wezen, dan moet je maar rekenen dat van God nooit geweest is. Maar als je nou wel eens door God gebouwd bent en je bent wel eens tot aan de derde hemel toe opgetrokken geweest, en je hebt onuitsprekelijke dingen gezien, en je hebt wel eens over de muur maar heen kijken, je hebt wel eens over het land heen gezien, lieve, en je ligt bij God is zo onbekeerd dat je zo God er best niet van tussen, nou geloof ik het niet. Nou kon het dus weten dat God het gepland heeft. Het land wat God gepland heeft, dat lukt je. En wat God gebouwd heeft, dat breekt hij af. En dan gaat die kroon omgekeerd. Omgekeerd. En omgekeerd. Gaan we even in het geestelijk leven kijken. God die bouwt heeft. Hoe begint God te bouwen, geliefden? Als een wijs bouwmeester. En als God dan uit een wijs bouwmeester begint te bouwen, legt hij eerst het fundament. Gaat hij graven. Graaf maar die voor mensen kind. Zul nog meer gruwelen in van God graven. Gaat God ontdekken. Gaat God bekeren. Gaat hij van de wereld afbrengen. Leert hij me een stervend leven. Leert hij me een schreeuwend leven. God gaat bouwen. Dan worden de eerste steentjes ingevoegd. Hij pareltjes van grote waarde. Voor het eerst vertroost, voor het eerst bemoedigd. Voor het eerst mijn naam gelezen in de Bijbel. Voor het eerst ben ik de kerk uitgegaan als een koningskind. Voor het eerst heb ik uitgezongen, ik zal door vijands zwaard niet sterven. Wat ik gebouwd heb, mocht op de akker van Boas wezen. Ik mocht aardjes oprapen. Ik kreeg pareltjes van de liefde Gods in mijn ziel verklaard. Ik kreeg een ontsluiting in Christus. Ik mocht hem zien in zijn dierbaarheid, in zijn beminnelijkheid, in zijn algenoegzaamheid. Ik mocht hem zien als profeet, als priester en als koning. Ze hebben in mijn hart gezongen. U gaat van kracht tot kracht en een iederlijk van hem zal verschijnen voor God in Sion. En in ene keer klopt daar lag ik. Hij moet wassen en ik moet minder wassen. Wat gebouwd heb, breekt het af. En toen begon God weg te peuteren. Al wat van hem was, wat van mij was, liet hij opgroeien. God nam mijn bekering af. God nam de grond uit mijn tranen weg. God nam de grond uit mijn rechtvaardigmaking. God nam de grond overal uit. En weet je wat overhield? Ik bleef onbekeerd. En ik kon het nooit verder brengen dan onbekeerd. En wat ik gebouwd heb, breek ik af. Weet je waar ik wel eens aan denk? Ik heb altijd geloofd dat het een planting was hier op Zwijndrecht. Ik heb altijd geloofd. Ik heb geloofd dat God steentjes aandroeg. En ik heb geloofd dat een hemel wist van moeite en verdriet. En nou zegt de Heer, wat gebouwd heb, breek ik af. En wat gepland heb, ruk ik af. Weet je wat er overblijft? Nee. Tot aan de laatste strohalm zegt God, ik zal het wegstelen. Barig is er een bewijs van. Weet je wat ik hoop? Dat er nog barig zijn in de kerk. Die moe zijn van het aanlopen God. Ik hoop nog dat er barig zijn die in de stilte kruisen voor God en die zeggen, lieve Heer, wat u gebouwd hebt, dat breekt u af. En wat u gepland hebt, dat drukt u uit tot het laatste toe. En weet je wat de Heer dan zegt? Gij zoekt hoge dingen.
Baruch, je hebt alle dingen gezocht. Ja, maar Heere, ik deed het uit liefde tot u. Ja, met Baruch. Baruch, je hebt het te hoog gegeven, man. Je bent mis. Heere, waar moet ik het dan zoeken? Het in de diepte. Zoek het nou nooit meer in de hoogte. In de diepte. In de diepte dan mis. En dan zeg ik bij mezelf, man, ik had Baruch kunnen eten. Eerlijk, ik had Baruch kunnen eten. Uitbloeien totdat de wanden van de kerk eruit zijn. En nog meer gelieden, ik had Baruch kunnen eten in mijn zielenleven op. Ik had Baruch kunnen eten. Toen de hemel, laat me het een keer zeggen nog, toen de hemel me stilhield op mijn weg. En ik zou onbekeerd wezen en God zou me leiden en God bekeerde me en ik zou me opbouwen. En ik zou gerechtvaardigd worden en ik zou geheiligd worden. Ik zou met de drie-ene God verzoend worden. Dus ik, lieve God, en dan ben ik een enkel jaartje op die levensweg. En ik, lieve God, dan kan ik het nooit verder brengen als een ongelukkige stakker en een stumper. Ik het nooit verder brengen als een stok. En dan zeg ik wel eens, en dan zoek ik vrienden rondom me heen. En dan zeg ik, lieve Heer, ze zijn allemaal bekeerd. En ze hebben het allemaal en niks meer. Maar het gebouw, Preek ik af. En wat geplant heb, ruk ik uit boven het ganse land. En hoge dingen, hoef u maar bij de neder. Lieve vrienden, hoef u bij het allerlaatste. Bij de kruisers in de genade, in de spelonken der steenrotsen, waar je geen naam meer hebt. Waar je levensboek net zo groot wordt als Baruch. Dat het tenslotte een bladzijtje wordt van een enkel versje. En dan hoop ik dat de Heer de hoekjes er nog afknipt. En dan hoop ik dat de Heer het eerste versje er nog afknipt. En het onderste stukje er nog afknipt. En zo ver inkort. Dat het tenslotte wordt een boek vol tranen en vol leed. En dat is. Zoek ze niet. Zoek ze niet. En dan hoor u Baruch. En heel de kerk. En dat doen we op de wijze van Psalm 105. Dat laat zich makkelijk zingen op de wijze van 105. Psalm 80. Op de wijze van 105. Hij ligt verbrand en afgehouden. Als zij verwoest, wie zal dan bouwen? Uw hand zij over mensenzoon, die gij u gesterkt hebt door een troon. O leven wij door u bevrijd, alzo aan uw dienst gewijd en behoud ons Heere der legermachten. Psalm 80, wijze van 115 en F. Nog terug naar die spelonk waar Jeremia zit bij Baruch. En je ziet deze gedachten hoe Jeremia de handen legt op de schouders van Baruch. En hij troost. Zal niet meegeliefden om een moedeloos mens te troosten, hoor. Zal nog niet meegeliefden als een mens roept, hij heeft droefenis tot mijn smart toegevoegd. Om dan te zeggen, hou maar moed. Zal nog niet mee. Weet je wanneer een ziel pas getroost is, wanneer de Heer zegt, ik ben uw heil alleen. En dat mag nu de profeet Jeremia zeggen tot die moedeloze Baruch. Hij zegt, man, luister. De Heer heeft me gezegd dat hij van jou weet heeft. En als ik dat nou vanmorgen eens mocht geloven, u en ik in de kerk hier staan. Dat de hemel weet van mijn tranenbrood. Dat de hemel weet van mijn strijd. En dat de hemel mijn naam kent. Baruch, luister nou eens. Er staat in hemels geschrift. Gekende God. Als een pareltje opgeraapt. Ingegrist in het boek des levens. Baruch. Geef niet hoor dat je schreeuwt. En geef niet dat je zo middeloos bent voor Baruch. God weet het.
Meer hoef ik niet. Geliefde gemeente, ik hoef niet meer. Als ik maar weten mag dat God aan het best. En dat God nog eens een ogenblikje zijn hand over mijn uitstrekt. En als de hemel tegen me zegt. En al is het dan een woord precies tegen vlees en bloed in. Want God komt altijd met een woord tegen vlees en bloed in. Ze hebben tegenwoordig allemaal woordjes. Hè? En een ene die heeft een woordje van je bent des Heren en dergelijke. En bij Israël ingelijst. En ik hoor zo heel weinig van mensen die een woordje krijgen van God van vervloekt tegen invulling. Hoor ik heel weinig. En dat wordt ook wel eens gehad. Kan nou eens hierbarig, is dat woord in uw ziel ook wel eens ingeklonken met kracht dat de hemel tegen u zei. En wat ik gebouwd heb, breek ik af. En wat ik geplant heb, dat ruk ik uit. En dan wil ik er niet aan horen. Weet u dat eraan wil? En toch is het zo nuttig, hè? Weet je waarom? Kijk, nou zal Christus nooit geen gestalte krijgen in zijn leven als je nou maar voortbouwt op die gevoeligheden. En nou zal die nooit de ere van zijn naam krijgen. Als het nou zo wilderig opvloeit en opbloeit. En als het nou is het ene groen naar het andere groen en de ene belofte naar de andere belofte. Weet je waar het over gaat? Het gaat over Christus. En dan moet afgebroken worden Gods eigen weg. Ik neem het eerste weg. Om nou het tweede daar te stellen, dan neem ik die voetsgronden weg en dan neem ik de gronden. Moet je goed luisteren ook zeggen hoor. Want er zijn mensen die dominee, die pikken altijd wat van je af. Ik pik niks af hoor. God! God gemeente grond uit dat eerste leven. En dan neemt God de grond uit dat gevoelige, opdat ze vruchten zouden dragen in de nacht. Dat is het. Wat ik gebouwd heb, breek ik af. Het is heus zo'n best zeker niet als ik 10 jaar achter elkaar bekeerd ben. Het is zo'n best zeker niet. Ik heb hier wel eens gezegd, en misschien heb je het nog nooit goed begrepen, maar daar zijn mensen die hebben bergen geloof. En als je nou vraagt waar berust dat geloof op, dan zeg je, ja, ik mag toch werkelijk wel geloven dat erbij hoort. Ja, heb je geloof op jezelf. Maar het gaat er niet over of je geloof op jezelf hebt. Maar als je nou ook wel eens gelooft dat je er vierkant buiten gezegd wordt. Wat ik gebouwd heb, breed ik af en wat geplant heb tussen thuis. En dan komt de Heer, die komt bij Baruch en die zegt, moet luister Baruch, er komt voor jou nooit meer wat terecht hoor. Hè? Nee Baruch, nou komt er voor jou nooit meer wat terecht. Nou zul je onbekeerd blijven en dan zul je nog onbekeerlijk worden of er komt niks van je terecht. Niks. Ja maar heren, zwijgbaarder. En weet je wat nou het gevolg is? Dat God zijn woord waar maakt. Wat voor woord? Wat ik gebouwd heb, breek ik af. En Jeremia en Baruch hebben het beide gezien. God die heeft de tempel weggebroken en God heeft de huizen weggebroken en God heeft de kinderen weg laten voeren. En toen is dat woord met kracht teruggekomen in je ziel. Zie het nou, het is waar. God breekt. En als hij, ik weet niet, trof me jaren geleden, trof me dat vers. Als God breekt, wie zal dan bouwen? En dan kan je een dominee wezen en dan kan je dat boeltje nog weer een beetje netjes ophouden, geliefden. Als God breekt, helpt het zuchten van een dominee niet meer. En helpt het schreeuwen van een kind niet meer. God breekt, hou alles. En dan kan je vasthouden, dan kan je hier aan vasthouden. Maar dan zingt en dan tenslotte tot de laatste steen. En dan spaart God niks. God spaart geen vroom vlees. Ik zit wel eens te denken vandaag naar dat hoor. Het komt. Gemeente van Zwijndrecht, het komt voor. Wat er komt weet ik niet helemaal, maar er komt. We hebben het in München van de week gezien. He. Het is mijn verzuchting nog geweest in die dag. Echt. Het is altijd nog dat volk om de beminden der vaderen willen. En dan zei ze dan ver bij God, maar het is het volk
van de beminding der vaderen. En God heeft er nog wat mee voor, hoor. En dat is zo. Er komt wat, geliefden, hoor. Je bent nog niet klaar. En je moet heus niet denken dat het stroom blijft staan bij de grens van Nederland. Het spoelt eroverheen. Arme jongens, vaders, moeders, met je gedoopte kinderen, arme jongens. Maar het komt, het oordeel komt. Dat gebouwd hebt, en God heeft gebouwd hier. En God heeft geplant ook in Nederland. En er is volk van God geweest. En nou zitten we met elkaar s'avonds bij blauwe licht, geliefden. God zegt wat gebouwd hebt. En het kost je zoon het leven, moeder en vader. En dat kost je kinderen het leven en kost of wat geest. Straks dan kost het Jeremia ook zijn leven en het kost Barus zijn leven. En zegt Heer, het heeft het niet voor Barus. Je ziel krijg je tot een tijd. En dan mag je de haken in je vlees slaan. En dan mag je hier verschoppen en vertrappen. Maar ze kunnen aan je ziel niet komen op Barus. Je krijgt je ziel tot een tijd. En toen is het gekomen heen. En ze hebben er beide gezeten en het is aan beiden en aan hun zijde zijn er gevallen. En dan denk ik wel eens tegen elkaar dat ze gezegd hebben. Zie je nou dat God waar is? Zie je nou? Dan gaan ze opmerkzaam worden, geliefde. God is waar. Weet je wat ik wel geloof zo, hé? Ik zeg nou maar weer in mijn eigen taal, hè. Als straks de bommen rondom je heen vallen en zo wat, hé. En als de gorillas strijden straks van alle kanten je neervallen. En dat je dan tegen elkaar zegt, ik ben er nog hier. En dat je dan op de puinhopen van je leven zegt, God zal de waarheid midden. En dat je dan boven het oorlogsrumoer uitzingt. De Heer die is zo getrouw. Hij zal zijn werk aan mij volenden. Waarom? Hoe is het nou met je man als de Heer het droeven is tot mijn smart toegevoegd. Ik ben moe van mezelf, maar eerlijk barig, ach. De leven op de bodem van mijn ziel is stille verzucht. Dat de Heer het wel zal maken. En hij heeft het wel gemaakt. De legende die vertelt dat ze beide aan het oorlogsrumoer ontkomen zijn, Baruch en Jeremia. Ach. Jeremia die heeft nog gezeten op de puinhopen en die heeft nog geschreeuwd. En toen zijn ze weer bij elkaar gekomen en toen zijn ze saampjes meegetogen in de ballingschap. En daar hebben ze saampjes, hebben ze God bewonderd. En daar hebben ze saampjes het einde afgewacht. En toen heeft de Heer het een woord waargemaakt. Uw ziel tot een buik. Men zegt dat ze er beide, dat ze gewoon een sterfbed gekregen hebben. Wie het eerste gestorven is, weet ik niet. Misschien Baruch was. En toen die de laatste adem uitliet. Ik denk zomaar bij mijn eigen Jeremia erbij. Zeg, oh man, nou mijn moeder, nou is het afgelopen. Nog een ogenblik. En dan ben je bewogen strijd uit. Hij is getrouw als sterk, een ziel als een baard. Dat is het grootste wonder, jongens. Ik hoef niet veel horen. Ik hoef geen goud en ik hoef geen zilver, echt. En ik hoef je vriendelijkheid niet. En ik hoef je liefkozingen niet. Ik hoef niks van je. En je hoeft niet tegen me te zeggen dat ik zo best ben of dat ik dit. Hoef je eerlijk niet te zeggen. Ik heb maar één dingetje nodig. Dat de koning zegt, u ziet als een mens levende bij de gratie God. Tijd is moeilijk. U hebt het begrepen en ik heb het ook begrepen. De tijd is ontzaglijk. Ik denk wel eens bij mezelf, de wereld bestaat zo lang niet meer. Ik geloof ook niet dat God nog lang bemoeienis houdt met Nederland, dat geloof ik niet. We zijn allemaal maar bezig aan het bouwen heen. En dit bouwen en dat bouwen en het is allemaal liefjes hoor. Maar je moet altijd maar bij ogen houden dit.
Datgene wat de Heer tot Barus zegt. Wat gebouwd hebt, breek ik af. En wat geplant hebt, ruk ik uit. En dan denk ik aan mijn jongens hier in de kerk. Jongens, het duurt zo lang niet meer, hè. Er is tijd van bouwen, tijd van breken. Alleen dat één niet. En als nou het laatste komt. En je moeder staat straks bij je sterfbed. Heb je je ziel dan tot een dag? Of heb je je ziel dan verkwanseld? En daalt je ziel dan weg, want ziel verloren is alles verloren. Maar ziel behouden, dat alles behouden. Laten ze dan mijn huisje maar afbreken. Wat gebouwd heeft. Laten mijn kerkje dan maar wegbreekt. Geef niet voor. Als hij zijn ziel dan straks onder de puinhopen maar als een buis mag meedragen. In die eeuwige heerlijkheid. Barus is boos. En er is tot vandaag aan de dag is er nog een Barusvolk. Onder de handen van Christus. Barus zucht. Omdat Christus zucht. Barus is verlost. Omdat Christus hem verlost heeft. Alleen dat volk. Altoos. Bij een wakende borst. Tot in der eeuwigheid. Heere, zegen ons samen. We hebben vanmorgen mogen luisteren. Het is al een wonder dat een mens mag luisteren. Misschien is het geweest gelijk die Barus die bij het gewone volk kwam en die sprak en dat het gewone volk luisterde. En nu gaat het over dat niet alleen het gewone volk, het kerkvolk luistert, maar dat koninklijke huis ook luistert. En dat ons ganse Nederlandse volk zal luisteren. En dat we onze afgoden eens wegdoen. En dat we met elkaar eens gaan bukken onder de levende God. En dat we er iets van verstaan wat gebouwd werd. Dat breek ik af. Zegen ons dan samen, Heere. Bewaar ons met elkaar. Breng ons vanmiddag nog in de kerk terug. En samen willen luisteren naar dat woord dat ons spreekt over het gebed. Zullen we dan horen en vervoeren uit genade alleen. Amen. Psalm 68, tweede vers, met vrome volk in u verheugd.